Het Fred Baptist toernooi. Fred Baptist was een erelid van onze vereniging. Hij is in 2016 overleden. Hij was 45 jaar lid van onze vereniging en ter ere van hem zijn we het toernooi gestart in 2017. Ja, wij zijn nu 2022 zijn we het toernooi weer op, want COVID heeft ons weerhouden om de toernoois door te gaan. We zijn vandaag weer begonnen en we hebben vandaag dus 4 teams. Mercurius, Hooiberg, Teachers en FC Barcelona. En die spelen, dat zijn vaste tegenstanders en die hebben we dus ook deze keer voor het toernooi gevraagd. Ja, nu wordt de finale gespeeld en dat gaat tussen Barcelona en de Teachers. En de kampioen krijgt een wisselbeker en die krijgen prijzen. En elk jaar is dat toernooi. Normaal gesproken is dat of het sluitingstoernooi van een jaar of een openingstoernooi van een jaar. Maar ja, in verband met COVID en alle. En toen wij alles vrijgegeven werd, toen we weer mochten sporten, hebben we dit als eerste weer opgepakt om dit toernooi weer te gaan spelen. En ja, de ambiance is goed. Het is heel goed en heel leuk. Het zijn allemaal vaste tegenstanders die al jaren met Mercurius samen voetballen. En die het ook leuk vinden om nu in het toernooiverband weer te komen. En we hebben dat eigenlijk elk jaar wel. Elk jaar hebben we wel zo'n toernooi en elk jaar is het enthousiasme erg hoog. La figura del partido. Eso, amigo, campeón, bacano. Gracias, amigo. ¿Qué palabra para la prensa hoy? 3 goles, cuatro goles metió hoy. El máximo anotador esta tarde. Felicitaciones de parte del equipo. Ja, we blijven trainen elke week. We voetballen elke week hier op het Mercurius-terrein. Elke week hebben we dus tegenstanders zoals Teachers en de teams die nu spelen. Hooiberg en Barcelona. En we hebben nog wat meer teams die constant wisselen. En dat doen we elke week. Buiten het feit dat we elke week voetballen, hebben we ook nog 1 keer per jaar in september bestaan we 72 jaar. En dan hebben we weer een groot toernooi. En dan hopen we ook eindelijk weer naar buitenland te kunnen reizen om ons 72-jarig bestaan te kunnen gaan vieren.